I think diversity is very important because you need to be able to be you. It's as simple as that. Diversiteit is heel belangrijk voor de samenleving, omdat we elkaar nodig hebben. Gewoon open voor iedereen. Iedereen is welkom, iedereen is gelijk. En ik denk dat als je dat uit kan stralen als zo'n groot bedrijf zijnde, dat dat heel goed is voor de samenleving. Een hoop mensen lopen over dit zebrapad en worden ook elke dag aan herinnerd. Niet alleen Shell, een land als Nederland moet die diversiteit dusdanig zijn dat iedereen kan zijn en zich kan uiten hoe die is. Ik denk eigenlijk dat zonder diversiteit het leven heel saai is misschien. Dat je door verschillende culturen, verschillende mensen, dat je een heel goed leven van kan maken, zeg maar. Ik vind het moedig. Het feit dat Shell toch als een van de eerste, of misschien in sommige landen zelfs het voortouw neemt, vind ik gewoon heel erg moedig. Het is niet alleen maar van, kijk mij eens, ik heb een lanyard met deze mooie kleuren. Het is dat ik ook actief wil zijn en dat ik ook daadwerkelijk aangesproken wil worden door mensen op het gebied van diversiteit en inclusiviteit. Daarom dragen 4 stations rondom Amsterdam het symbool van gelijkheid, de regenboogvlag. Want wij geloven dat diversiteit gezien en gevierd mag worden. Welkom bij Shell, iedereen.